The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Is even zien. Als het goed is, is nu het webinar geopend. Arjan, hoor je mij en zie je mijn scherm? Zeker, allebei. Oké, goed. Dan gaan we beginnen. Het is 11 uur geweest, dus welkom allemaal bij deze Autosco webinar over de matching templates. Dit keer heb ik een andere collega. Bastiaan is lekker met vakantie, dus mijn collega van marketing Arjan de Knecht gaat helpen. Die horen jullie ook af en toe waarschijnlijk op de achtergrond mij wat vragen, zodat ik hopelijk ook jullie persoonlijke vragen kan beantwoorden. Die vragen kan je dus in het vragenpanel plaatsen. Arjan zal deze monitoren en waar nodig gelijk beantwoorden of mij onderbreken en de vraag stellen, zodat gewoon iedereen het antwoord meekrijgt. Ik kan me goed voorstellen dat deze vragen misschien pas later komen, dus als de webinar is afgelopen of misschien morgen. Voel je vrij om dan een mailtje te sturen naar gowebinar@otus.nl, zodat wij die vragen vandaag en morgen kunnen beantwoorden. Daarnaast wil ik nog eventjes vragen. Ik bedoel, wij geven elke maand natuurlijk een webinar. Wij hebben onze eigen onderwerpen in gedachten. Maar mochten jullie feedback hebben of zeggen, nou, ik zou het heel fijn vinden als er over een bepaalde module of functionaliteit een webinar wordt gegeven, stuur dan ook vooral even een mailtje naar gowebinar@otus.nl, zodat wij mogelijk een keer een webinar kunnen geven over het onderwerp waar jullie vooral interesse in hebben. Wil mijn beltje het verder niet doen? Waarom gaat hij niet door? Ah, nou komt hij wel. En mocht u nog leuke, grappige of originele feedback over deze webinar hebben, voel je vrij om dat in onze LinkedIn community te plaatsen. Goed, we gaan beginnen. Wat gaan we doen vandaag? We gaan het hebben even over de definitie van matchen. Wat houdt het nou eigenlijk in? Welke matchopties vind je nu terug in Otus? Wat is dan het standaard gedrag wat we hanteren, waar jullie eigenlijk al dagelijks mee werken? Waar liepen we tegenaan als Otus zijnde? Welke wensen zijn logisch rondom het matchen? En dan ga ik gewoon vooral de tijd besteden aan het laten zien van onze nieuwe functionaliteit Matching Templates. Dus dat zal de basis van deze webinar zijn. En eigenlijk is deze webinar ook van toepassing voor iedereen die met ons systeem en kandidaat en vacature werkt en daar hun matching op laten toepassen. Ik hoop geen uur bezig te zijn, maar we gaan het zien. Het ligt ook een beetje natuurlijk aan de hoeveelheid vragen die we gaan krijgen. Maar ik denk toch wel dat we in een half uur tijd ver moeten komen. Goed, beginnen we even met de definitie van matchen. Ik heb er even eentje tussenuit gehaald van de vele definities die ik kon vinden. Maar die vooral ook even aansluit op natuurlijk het recruitment platform. En dat is het onderzoek van twee of meer entiteiten om de relatieve overeenkomsten en verschillen te vinden. In Otus doen wij eigenlijk matching op verschillende plekken. Dat wil zeggen, ik zal eens even de matching opties erbij halen, dat je vanuit een kandidaat, dus als je in Otus gaat, je gaat naar een kandidatendetail, je opent die kandidaat, dan hebben we daar een matchknop. En vervolgens kan je dan zeggen, ik wil deze kandidaat gaan matchen naar mijn vacatures, of ik wil deze gaan matchen naar mijn relaties, of ik wil deze gaan matchen naar contactpersonen. Voor de personen die in de back-office werken, in ons oude systemen, die kennen eigenlijk alleen maar de match naar vacatures. Maar mocht je al wel gewoon de overstap hebben gemaakt naar Otus Go, dan zal je ook zien dat je dus de opties naar relaties en contactpersonen hebben. Die opties zijn ook toegevoegd, heel bewust, met het idee dat je natuurlijk proactief wil kunnen handelen. Kandidaat komt binnen, is echt een goede kandidaat waar jij zeker van weet dat er wel een plekje is. Het kan best zijn dat er momenteel geen openstaande vacature bij jullie is, maar je weet wel zeker als je een bepaalde relatie of contactpersoon benadert, dat zij allicht deze kandidaat even op gesprek willen laten komen, omdat hun altijd wel op zoek zijn naar dat soort profielen. Dus vandaar dat we ook die opties in het matchproces hebben meegenomen. Nou, startpunt kandidaat, maar je kunt natuurlijk ook het startpunt de vacature nemen. En dan ga je natuurlijk vanuit de vacature kijken welke kandidaten daarop geschikt zijn. Je wil eventueel misschien kijken van de kandidaten die al gekoppeld zijn, welke dan het meest aansluiten op de vacature. Of ook een vacature naar relaties matchen. Op het moment dat je nu in Otus op die matchknop klikt, dan zal die een standaard gedrag laten zien, noemen wij het maar eventjes. Wat gebeurt er dan eigenlijk? Is dat
Indien er geselecteerde matchcriteria waarden zijn voor de entiteit waarvoor je gaat matchen, dan worden deze als zoekfilter toegepast op de betreffende database. Ik zal dat zometeen ook eventjes laten zien in OTA zelf, maar je moet het zo zien. Entiteit is dus het startpunt. Hè? Start je vanuit de vacature of start je vanuit de kandidaat? Start je vanuit de kandidaat, dan heb je bijvoorbeeld die kandidaat netjes wat labels gegeven. Deze kandidaat is geïnteresseerd in een vacature in de regio Utrecht voor 40 uur in de week. Het is op zoek naar een salesfunctie. En zo heb je misschien wat labels die voor jullie van toepassing zijn. Nou, je hebt daar dus de waardes Utrecht, 40 uur salesfunctie geselecteerd. En die waardes worden dan ook als zoekelement op je vacaturedatabase toegepast. Kan natuurlijk andersom. Je hebt een vacature, die heb je gelabeld en die labels pas je toe op je kandidatendatabase. Dat is standaard gedrag. We kijken in de match van OTUS alleen naar de matchcriteria die zijn geselecteerd. Die worden toegepast als zoekfilter en dat beïnvloedt natuurlijk je resultaten. Wat gebeurt er dan of welke wensen loop je dan eigenlijk tegenaan? Die heb ik ook al even in mijn volgende sheet geplaatst. Is dat je eigenlijk misschien wel zegt van nou weet je, ik ben op zoek of ik ga matchen vanuit een kandidaat naar vacature. Leuk dat die matchcriteria dan mee worden genomen. Maar ik wil eigenlijk ook alleen maar vacatures vinden die ook daadwerkelijk open zijn. Ik bedoel hartstikke leuk dat die vacatures voldoen, maar als ze al gesloten zijn, heb ik er niet zoveel aan. Dus je wil eigenlijk al dat op het moment dat je op die matchknop klikt, dat die al zegt de status van de vacature moet wel open zijn. Dat kan natuurlijk ook als je het andersom doet. Dat je zegt van ja, weet je, ik hartstikke leuk dat ik allerlei kandidaten te zien krijg. Maar ik wil eigenlijk alleen maar kandidaten zien die ook daadwerkelijk beschikbaar zijn of bemiddelbaar. Kandidaten die ik misschien al geplaatst heb of die gewoon simpelweg niet meer benaderd willen worden. Ja, die wil ik al uitsluiten in mijn resultaten. Dus dat zijn onder andere al dingen dat je gewoon specifieke velders en waarden zou willen in- of uitsluiten. Het kan ook zijn dat je je matchopdracht wat flexibeler wil maken. Standaard in OTUS zeggen we, kijk naar de matchcriteria die al geselecteerd zijn en maak deze verplicht in de zoekopdracht. Het kan natuurlijk ook zijn dat je juist dingen niet verplicht wil stellen. Dus daar wil je ook mee kunnen spelen. Matchcriteria heb ik ook al genoemd. En het kan bijvoorbeeld ook heel praktisch zijn als gelijk al op afstand wordt gezocht. Ik bedoel, we zijn met z'n allen heel druk bezig met het vullen van allerlei data. We maken vacatures aan, die verbinden we aan relaties. We zorgen dat de locatiegegevens van de vacature vermeld staan, zodat die ook bijvoorbeeld goed op Indeed naar voren komt in opdrachten. En waarom zouden we dan niet op basis van die postcode range die we al hebben aangegeven, zeg maar, bij de vacature, dat niet toepassen gelijk op de kandidatendatabase? Dus als ik dan ga beginnen met zoeken, dat ik in eerste instantie in ieder geval met de kandidaat aan de slag gaan die in de buurt wonen. Zo zijn er allerlei wensen te bedenken die zoekopdracht beïnvloeden. En het is gewoon zonde dat jullie dat altijd pas nadat de match al heeft plaatsgevonden handmatig moeten gaan toevoegen, terwijl dat eigenlijk al vooraf ingesteld kan worden. Nou, en uiteraard hebben we daar dan nu de oplossing voor en dat noemen we dan de matching templates, waarin jullie zelf mogen bepalen hoe wij, of eigenlijk welk proces we ingaan, welk matchproces we ingaan op het moment dat je op die matchknop klikt. Dus dat niet meer het standaard gedrag van OTUS is, nou pak de geselecteerde matchcriteriawaarde en maak die verplicht en gooi die in de zoekopdracht. Maar dat jullie zelf bepalen, 1. welke matchcriteria meegenomen worden en 2. wat voor andere velden zijn die wel of niet verplicht. Wil ik misschien dus inderdaad zo'n postcode range toevoegen. En dat gaan we dus zo meteen laten zien. Goed, dat was eigenlijk al heel snel volgens mij wat basisinformatie voordat ik naar het OTUS platform ga. Arjan, ik weet niet of er al wat vragen binnen zijn gekomen. Nee, hier is het tot nu toe helemaal duidelijk. Oké, okay. Nou, dat is fijn. Dan zeg ik vooral eventjes, we sluiten mijn scherm hier af en dan gaan we naar het OTUS platform. En ik zit hier even in een van onze mooie demo-omgevingen. Wat ten eerste natuurlijk belangrijk is op het moment dat ik hiermee aan de slag wil gaan, is dat die matching templates geconfigureerd worden. Want ieder zal een persoonlijk smaak hebben in hoe dat matchproces eruit moet gaan zien. Dus dat bepaalt OTUS niet, maar dat kunnen jullie dan zelf bepalen. Ik zit in mijn OTUS scherm. Ik ben key user. Dat wil zeggen dat ik ook de klantinstellingen tot mijn beschikking heb. Die gaan we even openen. Vervolgens pak ik even het trefwoord matching om even de juiste setting naar boven te halen. En dan zie ik hier de matching templates of matching schablonen. Als ik die opent, dan zie je eigenlijk de templates die op dit moment tot de beschikking zijn. Het kan natuurlijk ook zijn dat het helemaal leeg is. Dan betekent het eigenlijk ook dat het standaard gedrag van OTUS actief zal zijn. Maar op het moment dat je dit soort templates gaat instellen, dan ga je dat dus een alternatief gedrag
elkaar zetten. Hoe doe je dat? Ik heb hier een aantal templates klaarstaan. Maar zou je een nieuw template willen aanmaken, dan zie je hier net hier methoden staan. En als ik daarop klik, dan zie je dus de verschillende matchopties. Dus echt voor een specifieke matchoptie ga je een template samenstellen. En dat heeft te maken met het feit dat als ik natuurlijk naar vacatures match of naar relaties, dan heb ik te maken met andere filters. In mijn vacature database heb ik hele andere filteropties dan in mijn relatie database. Dus daarom moet je echt per match optie zo'n template configureren. Configureer je niks, dus stel je geen template op, dan zal gewoon het standaard gedrag van Otis toepassen. Dus dan kijkt hij gewoon naar de geselecteerde matchcriteria. Dus sowieso kan je altijd matchen, maar wil je dus op een andere manier matchen, dan zal je per optie een template kunnen aanmaken. Je kan ook meerdere templates aanmaken. Ik ga jullie dat zo meteen ook laten zien. Dus je kan bewijzen van hem ook 10 keer inzetten. En dat je dus elke keer de keuze hebt hoe je het wil gaan doen. Nou, klik ik dan een van die opties aan. Ik zeg bijvoorbeeld, ik wil kijken van, ik zit in een kandidaat en ik wil gaan matchen naar vacatures. Dan klik ik die methode aan. Ik zeg toevoegen. Dan zie je ook staan dat de methode is kandidaat naar vacature. Ik kan hem hier een naam geven, webinar. En vervolgens zie ik eigenlijk de velden en matchcriteria die ik ook in mijn vacature database zou zien. Dus werk jij bijvoorbeeld met vacature categorieën, dan zou je hier kunnen zeggen, ik wil alleen maar kijken naar vacatures die binnen een bepaalde categorie vallen. Hoeft natuurlijk niet, maar zo zijn er wel vele opties dat je kan zeggen, nou, wat bijvoorbeeld, eentje die vrij logisch is, bijvoorbeeld status. Dat je zegt, nou, hè, als ik vanuit de kandidaat ga matchen naar mijn vacatures, dan wil ik alleen maar vacatures zien met een bepaalde status. In dit geval, logischerwijs, alleen maar vacatures die de status open hebben. En ik maak dit verplicht. Dat zal dan ook meteen, gaan we dat ook zien. Als we dan dit template gaan gebruiken, dan wordt gewoon gelijk al een filter toegepast op status open. En die is ook verplicht. Maar goed, hier zijn nog allerlei andere opties. Mocht je met multisites werken, dan kan je ook zeggen, nou, ik wil dus alleen maar vacatures zien die aan bepaalde sites zijn verbonden. Ik kan dus hier ook met de matchcriteria aan de slag gaan. Standaard gedrag van Otis was dus dat we daar juist gebruik van maakten. Wil je weer dat standaard gedrag gaan gebruiken, dan kan je dat per matchcriteria aangeven. Dan zeg je bijvoorbeeld bij dienstverband, moet het via de match van de kandidaat vacaturecriteria, als ik die dan op ja zet. Dat betekent het dus, wat ik bij de kandidaat heb geselecteerd, dienstverband bijvoorbeeld vast, dat wil ik ook dat de vacature dat labeltje heeft. Dus dat het filter, wat wordt toegepast, dus kijkt naar de waarde van de kandidaat en dat voegt hij als filter toe. Het kan ook zijn dat je zegt, nou weet je, ik wil niet kijken naar wat er bij de kandidaat staat. Ik wil gewoon altijd alleen maar kijken naar vacatures die aan een bepaald aantal gewenste uren zijn. Dan kan ik ook zeggen, in plaats van dat ik kijk naar de waarde die bij de kandidaat is geselecteerd, wil ik het een vaste zoekopdracht maken. Dan zeg ik bijvoorbeeld, ik wil gewoon alleen maar vacatures zien die 36 tot 40 uur zijn. En dat maak ik bijvoorbeeld ook verplicht. Maak ik hem niet verplicht, dan voegt hij hem wel als filter toe. Maar krijg ik dus ook alle andere resultaten zien. Maar dan zal hij natuurlijk wel de vacatures die hieraan voldoen hoger ranken. Dus ik kan daar nog mee spelen. En je ziet bijvoorbeeld ook dat ik de optie uitsluiten heb. En dat wil zeggen dat ik, ongeacht wat bij de kandidaat is ingevuld, ik alleen maar vacatures wil zien die minder dan 36 tot 40 uur hebben. Of die in ieder geval dat labeltje niet hebben. Dan ga je hem uitsluiten. Dus ik kan hier verschillende combinaties meemaken. Ik zou nog wat met competenties kunnen doen, met afstand, die zal ik zo meteen nog even benoemen. En ik kan ook nog trefwoorden. Dus op het moment dat je ook met bepaalde zoekstrings werkt, dan zou je die zoekstrings gewoon hier kunnen toepassen. En dan wordt dat ook meegenomen in dat matchprofiel. Nou, klik ik op bewaren, dan bewaart hij uiteraard deze instellingen en zien we hem dus hier terug. Zou ik nou eventjes een van de andere openen? Ik heb bijvoorbeeld hier in de buurt. En dat is de methode vacature naar kandidaat. Dus ik heb een vacature en vanuit die vacature wil ik kijken naar geschikte kandidaten. Dus dat template nou even open. Dan ga ik de instellingen van dit template inladen. In dit geval zijn we dus met die afstand optie bezig geweest. En dan zie je hier bijvoorbeeld, wil ik iets met afstand doen? Dat heb ik op ja gezet. Vervolgens heb ik aangegeven, ik wil dan de voorkeursafstand bijvoorbeeld op 5 kilometer en de maximale afstand op 20 kilometer. En dat maakt dus dat we straks, hè, want het startpunt is de vacature,
Bij de vacature registreren we een postcode. En op basis van die postcode gaat hij die op mijn kandidatendatabase toepassen. En kijken naar kandidaten die binnen de 25 kilometer van die vacature vandaan zitten. Dat gaan we zo meteen ook in werking zien. En zo zijn er natuurlijk verschillende opties. Ik zal eventjes nog een andere openen. Ik heb hier bijvoorbeeld, sowieso wil ik alleen maar, ook weer vanuit vacature naar kandidaat, alleen maar kandidaten vinden die fulltime willen werken en een HBO of WO profiel hebben. Nou, dan zal dat waarschijnlijk zitten in de matchcriteria. En dat ik dan bijvoorbeeld zeg, eens even zien. Ik wil kijken naar gewenst aantal uren. Ik wil alle labels die minder dan dus fulltime zijn, uitsluiten. Dus ik heb dat verplicht gemaakt en die wil ik sowieso uitsluiten. En ik heb hier bijvoorbeeld, zeg bij opleidingsniveau, ik wil mijn voorkeur, ik heb hem dus niet verplicht gemaakt, mijn voorkeur heeft HBO en WO. Dus dan zal hij die wel toepassen als filter, maar hem niet verplicht maken. Dus daar gaan we zo ook kijken in werking. Nou goed, er zijn allerlei combinaties. Het lijkt me gewoon vooral handig om het eens een keer te zien. Ik weet niet of er wel al vragen over dit gedeelte binnen zijn gekomen, Arjan. Ja, wel een paar. Ook wel een paar beantwoord. Eentje die nog open staat. Een vraag van Karin. Die geeft aan dat ze eigenlijk helemaal geen templates kan toevoegen, maar alleen kan annuleren. Zou dat een rechterdingetje kunnen zijn? Ja. Als je hier gebruik wel van maken, dan moet het inderdaad geactiveerd worden voor jullie omgeving, zodat jullie templates kunnen aanmaken. Kom ik aan het eind van de webinar nog even op terug. Ja, top. Ja? Vraag van Carlijn nog. Ja? Kan iedereen standaard in die instellingen? Dat zal net dezelfde vraag zijn. Dat moet aangezet worden waarschijnlijk dan bij gebruiker. Ja. In de basis moet het voor jullie client geactiveerd worden. En vervolgens kan de key user deze instellingen beheren. Ja, dus de key top. User, hè, zodra het beschikbaar is gemaakt voor jullie omgeving, dan kan de key user bij deze setting en de wijzigingen maken. En kunnen de overige gebruikers gewoon het template terugvinden, maar niet zozeer het matchproces wijzigen. Nee, top. Oké. Okay. Goed, dan gaan we gewoon maar eens het in actie bekijken. Ik sluit even mijn instellingen. En we hebben twee verschillende startpunten. Ik ga beginnen even vanuit de vacature. Dus ik heb hier ik ga naar mijn vacature module. Ik open de vacature waarvoor ik wil gaan matchen. Dus ik heb de vacature account manager aangemaakt. Er zijn op dit moment nog geen kandidaten aangekoppeld. En wat ik nu wil gaan doen, is inderdaad kijken of er kandidaten geschikt zijn op deze vacature. Even wat basisdingetjes, wel handig om te weten zijn. Ik heb bijvoorbeeld de locatie hier ingesteld op ons adres van Otis. Ik heb de vacature wat matchcriteria toegekend. Zo heb ik bijvoorbeeld gezegd dat die de wens is voor 24 tot en met 32 uur. MBO en HBO, wat mogelijke functies heb ik toegevoegd. Ik heb ook een aantal competenties aan deze vacature toegevoegd, zodat ik mijn voorkeur aan competenties, dat inderdaad Engels B1-niveau is, dat het sociale soft skill extravert moet zijn en dat de experience in de zuivelindustrie moet zijn. Nou goed, weet je, ook die competentieboom hebben we in onze vorige webinar behandeld, maar die zijn ook actief bij deze vacature. Dus die vacature heeft best wel wat elementen die we zouden kunnen gaan inzetten op onze kandidatendatabase. En als het goed is, kennen jullie het basismatchproces. Dus als jullie dan op match klikken, heb je de drie opties. En dan was het eigenlijk een kwestie van klikken op de optie. En dan ging er een matching plaatsvinden. En dan zou die de labels die hier actief staan, gaan toepassen op de kandidatendatabase. Nu zie je dat ik niet eigenlijk hierop kan klikken. Ik kan niet zeggen gelijk van, nou, match maar naar de kandidaten. Maar als ik daarop sta, krijg ik een minuutje te zien. En dat zijn dus eigenlijk de templates die we net hebben geconfigureerd, die ik dus net heb toegevoegd in de instellingen. En ik zal ook dus een keuze moeten maken van, hey, welk matchproces wil ik gaan inzetten? Nou, ter illustratie heb ik ook eventjes een matchprofiel aangemaakt die gewoon ons standaard gedrag laat zien. Ik gebruik even mijn controltoets dat ik deze op de achtergrond vast openzet. Ik ga ze gelijk even allemaal openen. Ik wil ook die van in de buurt openen. Ik wil het matchproces van fulltime openen. En ik pak ook nog even die van de competenties. Nou, dan gaan we ze even één voor één behandelen. Dus ik heb hier even de vacature staan. En in eerste instantie laat ik zien wat het standaard gedrag zou doen. Dus op het moment dat we naar dat proces gaan kijken. Standaard gedrag van Otis is dat inderdaad de waardes bij de vacature die zijn geselecteerd, dus de waardes van de matchcriteria, worden ook toegepast als filter op de kandidatendatabase. En je ziet ook dat die allemaal verplicht zijn.
Nou, ik heb nu 0 resultaten, omdat er dus geen kandidaten in mijn demo-omgeving zijn die al deze opties ook actief hebben staan. Nou, wat is dan onhandig natuurlijk in dit proces? Het kan best zijn dat je bijvoorbeeld bepaalde matchcriteria alleen maar bij een kandidaat registreert of alleen maar bij een vacature. En dat je zegt, nou ja, dat hele matchcriterium hoeft niet in het matchproces te worden meegenomen. Nou, dan kan je hem natuurlijk hier wel verwijderen bij het standaardgedrag. En je kan ook zeggen, nou, deze hoeft niet verplicht te worden. Maar het zou natuurlijk veel makkelijker zijn als je dat al in de template had geregistreerd. Want dat zou maken dat je dat niet steeds weer handmatig moet gaan bijwerken, maar gewoon dingen die helemaal niet meegenomen moeten worden, kun je al ertussenuit halen. Dus in de basis zou het normale gedrag van Otis dus deze waardes gelijk als filter toevoegen op jouw kandidatendatabase. Nou, als vervolgende optie bij Match had ik gekozen voor in de buurt. Nou, we hebben dus bij de postcode, als we even kijken naar de locatie van de vacature, hebben we hier een postcode ingevoerd, die 3905PH. En als we dan kijken naar, naar de match, dan zie je dat hij nu automatisch al hier Nederland heeft geselecteerd met dus de postcode 3905PH. En in de instellingen van mijn template, wat ik net heb uitgelegd, had ik gezegd dat mijn voorkeur 5 kilometer had en dat het maximaal 20 kilometer mocht zijn. En nou zie je dus dat doordat ik in de vacature naar match naar kandidaten ben gegaan en heb gezegd in de buurt, dat hij dus gelijk al dat filter in de buurt heeft toegepast. Ik heb in dit template dus alleen maar iets met afstand gedaan. Ik had hier natuurlijk combinatie maken. Ik had hier ook gerust wel een aantal matchcriteria ook aan kunnen toevoegen in dat template. Je mag dat helemaal naar eigen wens inrichten. Nou, volgende optie die we hebben. Ik had bijvoorbeeld gezegd, nou, kijk naar fulltime HBO WO. Nou, wat dan dus opvallend is, hè, in deze vacature had ik juist gezegd dat het gewenste aantal uren 24-32 is. En bij opleidingsniveau dat ook MBO bijvoorbeeld van toepassing is. Maar in mijn template heb ik het zo ingericht dat HBO WO echt de voorkeur moet zijn. Dus dat dat moest bevatten. En dat alle gewenst aantal uren minder dan dus die zetten uitgesloten moesten worden. Dus hij negeert dan eigenlijk wat hier bij de vacature ingesteld staat en past alleen toe wat ik daadwerkelijk in het template had gekozen. En dat zit hem dus in de keuze. Misschien is het wel even handig om dat nog te openen. Ik zal even nog de klantinstellingen erbij openen. Want het verschil is wel eventjes belangrijk. Instellingen. Ik ga nog een keer eventjes naar matching. Matching templates en dan gaat het om degene van fulltime HBO. Hè, waar zit nou dat verschil in? Eens even zien. Ik had bijvoorbeeld gezegd bij functiegroep ja, dus bij match via kandidaat vacature criteria op ja. Dus dat betekent bij de vacature functiegroep heb ik techniek staan, dan wil ik dat ook in mijn match bij functiegroep techniek mee wordt genomen. Dus dat heeft hij correct gedaan. Maar in de instelling heb ik ook aangegeven dat hij bij gewenst aantal uren, ja, dus niet moet kijken naar wat er bij de kandidaten of bij de vacature is ingesteld, maar dat hij moet kijken naar een vaste zoekopdracht. Waar heb ik gezegd, deze labels moet je uitsluiten en het is verplicht. Als we dan ook naar het template gaan, zien we dus ook dat hij bij gewenste aantal uren het doet uitsluiten. Dat had ik aangegeven. En wel heel specifiek deze labeltjes doet uitsluiten. Dus hij negeert gewoon wat ik bij de vacature had geregistreerd. Omdat ik in het template heel specifiek heb aangegeven dat hij deze manier van zoeken moet toepassen. Dus je kan dan eigenlijk het manipuleren. Dus dat is wel een belangrijk verschil. En ook daar zie je dus een combinatie. Ik heb bij het ene matchcriterium gezegd, kijk wel naar wat er bij de vacature is ingevuld. En bij een ander matchcriterium heb ik aangegeven dat hij daar niet naar moet kijken. En dat hij heel specifiek naar mijn instellingen moet kijken. Dan hebben we nog het laatste template. Even kijken, competenties. Nou, gaan we nog even kijken wat hij dat doet. We zagen bij de vacature dat er een aantal competenties zijn ingevuld. Ja, als we dan eventjes weer naar boven gaan. Dus Engels B1, extravert en zuivel. En als we dan kijken wanneer we dat profiel gebruiken, hebben we dus gezegd, kijk naar competenties. Dan zie je ook dat hij dus zuivel, Engels B1 en extravert heeft toegevoegd als filter. En daar een aantal passende kandidaten op toont. Zijn hier vragen over, Arjan?
Even kijken, een vraag van Jurek. Die vraagt zich af of je qua afstand, of het alleen mogelijk is via zo'n match template om op afstand te matchen, zeg maar. Of dat het ook mogelijk is zonder zo'n matching template. Zeker is dat ook mogelijk zonder matching template. Dus op het moment dat je erin zit en je klikt hier op criterium toevoegen, dan heb je hier natuurlijk eigenlijk allerlei filters die je zou kunnen toevoegen. En één van die velden is afstand. En op het moment dat je dan afstand pakt, maar dan is dus het nadeel daarvan dat wij hem niet ophalen uit de vacature. Maar dan zou je dus zelf het land moeten selecteren. Hier een postcode, dus die 3905, wat was het ook weer, PH. En dan hier de voorkeur en maximaal invoeren. En die kan je dan ook toevoegen aan de zoekopdracht. Top. Dus je kan het handmatig doen. Alleen het voordeel van het toevoegen in het matching template is dat hij dus al, omdat jij bij een vacature start waar de postcode bekend is, dat hij dat in dat proces gelijk voor je kan klaarzetten. En ga je dat pas zoals je normaal gesproken doet, later toevoegen, dan moet je dus zelf die postcode even noteren. Dus het is iets minder efficiënt. Maar het is zeker mogelijk. Nog andere vragen? Nee, dat. Wacht even, een vraagje van Carlijn. Die vraagt zich af: matcht hij alleen wat je zelf ingeeft of ook het cv? Dat geldt eigenlijk een beetje hetzelfde, afhankelijk van het filter natuurlijk. Wat hij nu doet, is nou match criteria. Hè, dat zijn filteropties die daadwerkelijk naar match criteria kijken. Afstand kijkt naar het veldje afstand. Dus het gedrag van als jij normaal gesproken naar jouw kandidatendatabase gaat, op criterium toevoegen klikt en de opties die je daar ziet, die heb je dus ook beschikbaar in je template. En dat werkt allemaal op dezelfde manier. Als je bijvoorbeeld kijkt naar trefwoord, dan kan je zelf bij trefwoord ook bepalen van nou, hoe moet hij, onder welke conditie mag hij dat trefwoord vinden en waar mag hij dat trefwoord vinden. En dan kan je bijvoorbeeld ook zeggen, kijk in documenten. In het matching template zou je natuurlijk ook kunnen zeggen, ik wil trefwoorden gebruiken en ik wil dan dat hij zoekt in documenten. Dus je kan daar wel wat dingen mee doen. Maar het is niet zo dat de zoekcriteria heel anders werken. Die werken eigenlijk exact hetzelfde als hoe jij normaal gesproken in je kandidaat- of vacature-database doet. Alleen zorg er nu voor dat je dat niet de hele tijd handmatig moet toevoegen, maar dat dat gewoon in het matchproces al voor je klaar wordt gezet. Ja, klinkt makkelijk. Dat waren overigens de vragen. Oké. Nou goed, we hebben nu gekeken vanuit de vacature. Ik ga even wat schermen sluiten. Die en deze sluit ik nog eventjes. Dan gaan we het ook nog eens even kijken vanuit de kandidaat. Ik bedoel, ik heb veel klanten die vanuit de vacature natuurlijk een openstaande positie hebben. Maar willen kijken of er kandidaten in hun database aanwezig zijn die aansluiten. Maar we hebben ook een aantal klanten die echt vanuit de eigenaarschap van de kandidaat werken. Een mooie pool van kandidaten hebben die ze ook telkens willen uitzetten bij verschillende relaties en vacatures. Dus het startpunt is dan anders. Ik heb nu een kandidatendetail geopend. Ook bij deze kandidaten heb ik wat gegevens ingevoerd. De matchknop, zoals jullie kennen, is aanwezig. Maar ook hier geldt, afhankelijk van dus de instellingen, kan het zijn dat je dus templates aanmaakt. Je ziet hier dus ook staan, startpunt kandidaat naar relatie bijvoorbeeld, of kandidaat naar vacature. Nou, als we dan nu gaan kijken bij match, zien we ook dat er zo'n driehoekje aanwezig is. En dat er dus inderdaad templates onder hangen. Ik heb een aantal voorbeeldjes gemaakt. Ik heb bijvoorbeeld gezegd, nou, ik ga matchen naar vacatures. Dan wil ik bijvoorbeeld kijken naar vacatures die open zijn. En ik wil ook gewoon de matchcriteria van de kandidaat meenemen. Dus als ik deze nu aanklik, dan gaat hij dus mijn vacature database erbij halen. En kijken naar matches. En dan zal je zien dat hij dus niet alleen de matchcriteria die ingevuld zijn bij de kandidaat meeneemt, maar dat hij dus nu als extra item, wat hij normaal gesproken in het matchen niet deed, maar in de template heb ik het specifiek aangegeven, ook kijkt dus naar de status van de vacature die open moet zijn. Ik heb hier in de template, ik zal hem anders er ook nog eventjes bij pakken, eens even zien. In dit template had ik dus heel specifiek aangegeven, kijk naar status open. En als we naar beneden gaan, hebben we matchcriteria overal zeggen, gebruik eigenlijk het standaard gedrag. Had ik dit dus nu anders ingesteld, had ik deze bijvoorbeeld ook gewoon leeg gelaten. Laat ik dat eventjes doen. Deze hoeven dus niet meegenomen te worden. Ik wil alleen maar dat dienstverband en functiegroep meegaan. Ik klik eventjes op bewaren. Zou ik het proces nog een keer opnieuw doen? Ik zeg nog een keer match.
open vacatures. Dan pakt hij als het goed is dus niet alle matchcriteria meer mee, maar alleen degene die nog in dat profiel. Ah, ik heb natuurlijk de instellingen nog niet. Dan moeten we even de kandidaat, denk ik, opnieuw openen. Om het nieuwe template op te halen. Dat pakt hij nog niet gelijk, maar dat pakt hij inderdaad dus op basis van de instellingen van het template de matchcriteria mee. In dit geval dus gelijk staat ze open. En dat maakt het natuurlijk veel makkelijker dat je gewoon ziet welke vacatures open zijn en welke niet. En dat je dus niet gelijk allemaal opties krijgt dat je denkt, oh, past perfect. Oh, wacht, die vacature is al lang gesloten, hebben we al een keer iemand opgeplaatst. Zo is een beetje zonde van de tijd. Andere opties, als je kijkt, bijvoorbeeld match, kan ook zijn dat je zegt, nou weet je, ik wil inderdaad proactief handelen. Ik weet dat ik er geen openstaande posities heb, of dat heb ik al bekeken, maar er is niks geschikt. Maar ik heb misschien wel een aantal klanten of prospects die daar interesse in hebben. Dan kan je ook zeggen, ik heb het maken template aan, waarna ik ga matchen naar klanten en prospects. En als ik die dan aanklik, heb ik dus in dat template samengesteld, pas dan als filter niet alleen matchcriteria toe, maar pas bijvoorbeeld type opdrachtgever toe en status prospect en klant. Nou, welke type statussen of dus elementen die hier bij de relatiedatabase aanwezig zijn, jij handig vindt, dat is natuurlijk persoonlijke smaak. Maar weet dan dat je die persoonlijke smaak, jouw persoonlijke manier van zoeken, in die instellingen kwijt kan, zodat het gewoon direct bij het match wordt toegepast. En je er dus voor zorgt dat je dit soort filtertjes niet steeds handmatig na het matchen moet toevoegen, maar dat die al gewoon gelijk voor je worden klaargezet. En een andere optie, hè, contactpersonen is er bijvoorbeeld ook nog eentje. Match naar contactpersonen. Ik zeg hier, ik wil eigenlijk niet dan alle contactpersonen zien, maar ik wil alleen maar even naar hoofdcontactpersonen bij bedrijven kijken. Ik klik deze aan. En dan zie je dat er gelijk een filtertje wordt toegepast met hoofdcontactpersoon op ja. En ook eventueel dus hier het matchcriterium functies erbij. En als we dan even naar die instellingen kijken, gewoon even voor de beeldvorming. Ik heb dus dat template hoofd. Contactpersonen. En als we die open zetten, kan je dus zien dat er allerlei filteropties zijn. Dit zijn dus andere opties, omdat ik nu alleen maar de filteropties zie die met mijn kandidaat of mijn contactpersonen te maken hebben. En dan zie je dus dat hoofdcontactpersoon op ja staat. En dat ik heb gezegd bij, even kijken, waar staat die? Mogelijke functies. Ja, neem dus de waarde van de kandidaat mee. En als je ziet bij kandidaten, hebben wij mogelijke functies gezegd. Accountmanager, accountbeheerder en adviseur. En het resultaat is dan ook, even kijken, dat is bij deze, dat hij de hoofdcontactpersoon pakt. Dat hadden we in de instelling op ja gezet. En we hadden gezet, kijk naar de waardes die bij de kandidaat zijn ingesteld. Dat zijn deze waardes. En die past hij dan toe op jouw contactpersonen database. Dus, dat is eigenlijk in de basis wat matching templates doen. Standaard gedrag van Otis is dus kijken naar welke matchcriteria, welke matchcriteria waardes moet ik eigenlijk zeggen, bij de kandidaat of bij de vacature zijn ingesteld. En dat ze die waardes toepassen als zoekfilter op je kandidatendatabase, op je vacaturedatabase, op je contactpersoon of relatiedatabase. Mocht je dat dus eigenlijk niet voldoen aan jouw manier van werken, omdat je inderdaad heel goed bezig bent met het bijhouden van de vacaturestatussen, kandidaatstatussen, postcode, locatiegegevens invoeren. En vind je het heel erg prettig om dat gelijk in dat matchproces mee te nemen, zodat je gewoon veel relevantere resultaten krijgt en ook gewoon direct krijgt, zonder dat je zelf nog allerlei filters moet toevoegen, dan is het gewoon heel erg efficiënt om met matching templates te gaan werken. Want dan kan je al die zoek manieren die jij prettig vindt werken of als bedrijf prettig vindt werken, gewoon direct al klaarzetten. Zodat op het moment dat je op die matchknop klikt, er meer gebeurt dan alleen maar kijken naar matchcriteria. Dat ook status in overweging worden genomen. Dat dingen juist wel of niet verplicht zijn. Dat er inderdaad gekeken wordt naar afstand, zodat je gewoon zorgt dat mensen in de buurt aan de slag kunnen gaan. Dus dat is denk ik gewoon het belangrijkste element van matching templates, is het veel specifieker en relevanter maken van het zoekfilter, zodat de resultaten ook gewoon veel logischer zijn en natuurlijk ook de kans dat je daadwerkelijke plaatsing gaat maken aanwezig is. En dat is denk ik het allerbelangrijkste. Voordat ik nog weer terug ga naar mijn PowerPoint, Arjan, zijn er nog vragen binnengekomen?
Zeker. Nog een vraag binnengekregen van Carlijn. Die vraagt zich af of je ook op zachte criteria kunt matchen. Dus bijvoorbeeld eigenschappen van de kandidaat. Ja, en dat zit hem dan eigenlijk in de competenties. Als je de vorige webinar hebt bijgewoond of misschien nog even kan terugkijken. Dat ging over ons competentiesysteem. En dan, ja, trouwens kan het natuurlijk op twee manieren. Maar als we even een kandidaat openen. Ik heb hier een kandidaat. Kijk, je zou natuurlijk soft skills ook kunnen onderbrengen onder je matchcriteria. Maar wat je vaak ziet is dat daar een competentieboom voor gebruikt gaat worden. En dat je inderdaad vanuit hier een competentie gaat toevoegen. En dan dus de soft skills die er allemaal beschikbaar zijn daarin toevoegt. En dan kan je ook op competenties gaan matchen. Dat is dan denk ik in de basis het element. En anders, hebben jullie nog een andere plek waar jullie die informatie plaatsen? Dan is het even dus kijken van, hoe kom ik daar normaal gesproken bij? Als ik het bijvoorbeeld plaats ergens in de tekst en ik vind hem altijd met keywords, zorg dan dat dat bijvoorbeeld in je matching templates onder keywords wordt toegepast. Gebruik jij het om een ander plekje? Is er een bepaald veldje waar dat in geregistreerd wordt? Kijk dan even of die als filteroptie beschikbaar zijn in je database. In de kandidatendatabase bijvoorbeeld, of in de vacature-database. En dan zal het waarschijnlijk ook zo zijn dat je die kan gaan gebruiken in het matching template. Oké. Even kijken. Een iets algemene vraag, denk ik. Vraag van Perrin. Die vraag schaf: ik werk met Otis Go in fullscreen modus. Is het mogelijk om in hetzelfde venster het match tabblad te laten openen? Of is het elke keer een nieuw tabblad? Nee, dat is inderdaad een nieuw tabblad. Juist met het idee ook dat je dus die switch kan maken. Want je zit, als je gaat matchen, ik zal hem hier nog een keer hier openen. Dan wil je eigenlijk nog even kijken. Ik ben dus vanuit deze kandidaat op contactpersonen aan het matchen. Zodat je ook juist heel makkelijk kan zien. Dit was de kandidaat. Oh ja, en hier ben ik bezig met mijn matchen. Het is natuurlijk wel zo, afhankelijk van je browser, dat je dat anders kan instellen. Dat je tabbladen naast elkaar. Ik weet eigenlijk niet helemaal hoe je dat doet. Maar volgens mij kan je dan in je browser dingen naast elkaar uit elkaar trekken, zeg maar. Zodat je bijvoorbeeld vier browserschermen in één overzicht hebt staan. Ja. Maar dat is meer een browserfunctionaliteit dat je je scherm in vier opdeelt. Dat zou dan daarin de oplossing zijn. Oké. Even kijken, vraag nog van Eliane. Die vraagt zich af, kun je een kandidaat ook twee statussen meegeven? En zou je daar ook apart op kunnen filteren? Ik vraag me af wat het doel van twee statussen is, want nee, logischerwijs heeft een kandidaat, vind ik, geen twee statussen. Hij is op dit moment gewoon middelbaar of niet, of hij is in procedure, of hij is iemand die we als niet bemiddelbaar achten. Wat je natuurlijk wel kan, en dat kan ik me voorstellen, maar dat heeft ook met je gewoon algemene gebruik te maken, dat je misschien wil kijken naar de procedure statussen. Een kandidaat kan wel bijvoorbeeld al in procedure zijn, waardoor jij hem bijvoorbeeld niet in een match naar voren wil laten komen. En je kan in de instellingen wel aangeven dat je wil kijken. Moet ik even denken wat dan het juiste template is. Als je van vacature naar kandidaat gaat kijken, dan kan je als het goed is ook zeggen, kandidaten, even zien, huidige werving. Dus ik wil alleen mensen zien die op dit moment nog geen resultaat bijvoorbeeld hebben. Die wil ik nog wel. Zit er al nog wel een resultaat in? Is die al bijvoorbeeld geplaatst of zo? Dan wil ik dat niet. Dus dan zou je meer met procedure status dat je daar dan nog toevoegt als filteropties. Want eigenlijk is het gewoon hoofdstatus van de kandidaat is je algemene basisbeeld. En met je procedure status ga je natuurlijk per procedure nog bepalen wat de status eigenlijk is. En daar kan je dus ook wel de verschillende filteropties mee maken. Oké, nou die was duidelijk zo te zien. Oké. Dat waren de vragen van u. Goed, nou dan zijn we eigenlijk aan het eind van deze webinar gekomen. Nog eventjes terug naar de PowerPoint. Yes. Mocht je dus toch nog vragen hebben nadat ik deze webinar sluit, stuur deze vooral naar gowebinar@otis.nl. Of mocht je een idee hebben over een webinar onderwerp, dan zijn die ook welkom via gowebinar@otis.nl. En dan, wie weet, gaat de volgende webinar over jouw onderwerp.
Nog even de belangrijke evenementen op een rijtje, of in ieder geval aankomende evenementen. We hebben weer een walk-in Thursday in België. Dus mocht je een beetje in het zuiden van het land zijn, kan het handig zijn om daar naartoe te gaan. Dan staan onze Belgische collega's je te hulp. We hebben ook nog een Franse webinar, mocht daar interesse in zijn, over de interactiemodule op 24 oktober. De Walk-in Friday van VN in den Daal is op 1 november. En dat is in samenwerking met DataChecker. En dat is echt wel een leuke partner. Die kan helpen in, aantonen of inderdaad een rijbewijs, een paspoort, een work permit, zeg maar, geldig is. Mocht dat dan dus niet het geval zijn waarom die als foutief wordt gezien of niet erkend wordt. Dus dat kan wel heel erg handig zijn om de identiteit van je kandidaat vast te stellen. Voor de rest staat er dan een Walk-in Thursday in België. Gepland op friscursus. Ik weet even niet, heeft mijn collega. En die staat blijkbaar ook nog weer op 14 november gepland. Het onderwerp van de Nederlandse volgende webinar, dat volgt nog. Als wij geen opties krijgen, dan gaan wij zeker weer zelf wat plannen. En dan krijgen jullie de datum uiteraard door via onze social media kanalen en nieuwsbrief. Mocht je deze of de andere webinars terug willen kijken of overige video's, kijk dan vooral ook even naar ons YouTube-kanaal. Daar vind je gewoon deze webinars terug. En ook alle andere tips en tricks van bijvoorbeeld onze support of mijn collega Bastiaan, die nu lekker op vakantie is. Voor nu, bedankt voor jullie deelname en heel veel succes vandaag nog. En tot de volgende webinar.